Dit was mijn eerste die ik maakte. En daar had ik een foto van mezelf in geprojecteerd. De 91-jarige Monte de Boer, bewoner van Wenswaag de Zinne in Dokkum, had troch de jaren heen duizenden gedichten schreeuwen en weenskaarten maken. Op 20-jarige leeftijd schreeuwde zijn eerste gedicht over de tragische schipsramp bij Peersens Moddergat. Omdat ik het boek lezen hier. En dat boek dat pakte mij wel. En toen dacht ik kan er echt wel een mooi gedicht van maken. De wind die giert haar door de haren. Het kindje rukt haar mee naar huis. Het wil toch later niet gaan varen en zit daarom liever thuis. Na zijn passie voor gedichten maakt meneer de Boer al jaren honderden weenskaarten. Hij had al 10.000 stiks makken. Bewenners van de Zinne hadden hier een soort belangstelling voor. Dit papierzak. En daar maak ik die kaart van op maat. Dus die meet ik hieruit. En dan wordt het uiteindelijk zijn kaart. Ik ga nog even langer werken, want mijn vingers zijn wat doof. Maar ik kan 2 uur maken. Ze zijn er alle keer wakker blij mee. En ze komen alle keer weer. En dan krijg je dit soort kaarten.